Lizzy en Rolly ook. Lifty en Wendy gaan weer los. Bob en zijn maatjes maken lol. Werken ze samen, is niks te dol. Bob de Bouwer, kunnen wij het maken? Bob de Bouwer, nou en op. Ik denk het wel. Titus en Bert, Hector en Sput. Kijk ze eens spelen, dat vrolijke grut. Bob de Bouwer, kunnen wij het maken? Bob de Bouwer, nou en op. Dit is een bloemencatalogus, Dizzy. Joepie! Ik ben dol op bloemen. En waar hebben we bloemen voor nodig, Bob? Nou, Rolly, ik heb ons opgegeven voor de mooiste bouwterreinwedstrijd. Het gaat om wie het netste en mooiste bouwterrein heeft. Ik ga alles netjes opruimen, rommel weggooien en het opvleuren met bloemen. Zeg, ik moet maar eens opschieten. De wedstrijd is vandaag al en de jury komt om 5 uur. Zo, team. Mup blijft hier en helpt Bob met opruimen. De rest van jullie maakt het voetbalveld klaar voor de wedstrijd van vanavond. Klaar? Ja! Ja! Dank het wel. Nou, vooruit dan! Kunnen wij het bouwen? Nou en op! Ik dank het wel, ja! Ja, Rolly, jouw taak is om dit veld helemaal plat te maken. Oh ja, Wendy! Rock and roll! En Scoop, heb jij de... De verf, Wendy! Kijk maar eens! Dus daarom vindt Bob jullie het beste team dat hij ooit gehad heeft. Prachtig. Ik zorg ervoor dat alles zo meteen wordt opgehaald. Bedankt. Dag. Zeg, Muk, wil jij bij het tuincentrum de planten halen die ik besteld heb? Ik ben al weg, Bob. Dit wordt niet makkelijk, Titus. Maar als we flink aanpakken, zijn we misschien toch nog om 5 uur klaar. Ah, mooi. Rock en roll! Bedankt, Scoop. Daar gaan we! Wow! Kom op, Lifty! Dikkie terug! Kom op! Dikkie terug! Ik doe mee! Echt waar, Sput? Yippie! Let maar eens op, Dizzy. Wendy! Wat? Oh, nee! Oh, waar kwam die vandaan? Wendy, kijk eens. Oh, nee. Ik moet weer eens gaan. Sput, heb jij die bal geschopt? Mooi schot, hè, Wendy? Heel Italiaans. Sput? Oh, het spijt me, Wendy. Ik wilde echt je streep niet in de war gooien. Ik liet alleen Dizzy wat voetbaltrucjes zien. Nou, je mag nu emmer en dweil pakken en Dizzy je schoonmaaktrucjes laten zien. Sput, los het op, Bob. Ik bedoel, Wendy. Sorry, Titus, maar mag ik er even bij? Ik moet een beugel voor een hanggeranium ophangen. Dankjewel, Titus. Oh, jee. Bedankt, Titus. Ik weet zeker dat je wel een ander plekje in de zon kunt vinden. Ik hoop wel dat Muk gauw terugkomt van het tuincentrum. Anders zijn we niet op tijd klaar. Hoi, Bob. Ben weer terug. Ah, goed gedaan, Muk. Mooi. Snel die planten uitladen, dan kunnen we de troep opruimen. Dag. Titus? Oh nee! Muk, kom terug! Hè? Wat
is er aan de hand, Bob? Je neemt Titus mee naar de vuilnisbelt. Oh. Sorry, Titus. Ik wist niet dat je daar zat. Oh, nee. Nog meer om op te ruimen. Zo krijg ik het terrein nooit op tijd klaar. Ik hoop dat Wendy meer geluk heeft. Zo, ik doe een beetje dit. Daar gaan we, Liftie. Nog één hangplantje ophangen en dan is het terrein helemaal klaar. Huh? Oh, ik geloof best dat het een heerlijk nest is, maar je maakt wel een puinhoop van mijn bloemen. Oh, Bert! En nog tijd over. Wat een team. Mogen we nu een potje spelen, Wendy? Alsjeblieft. Ach, de jury komt toch niet voor vijf naar het terrein kijken. Dus we hebben wel wat tijd over. Jippie! Hé, zo horen ze eruit te zien. Zo, en nu mezelf een beetje opfrissen. Ah, oh Bob, we hebben bezoek. Hm? Oh nee, daar is de jury al. Nou, wat is er nou aan de hand? Wat is er nou aan de hand? Loop nou vrij. Oh nee. Moet je kijken, Dizzy. Mooie bal, zegt Wendy. Ja. Echt heel hoog. Oeh, dat is leuk. Maar we moeten nu echt naar het terrein. Het is bijna 5 uur. Dag! Bob? Oh, wauw! Het is echt heel mooi geworden! Ja, het ziet er prachtig uit, Bob! Ja, ik denk het wel! Wat ziet het er tof uit! Hé, Titus? Bert, ga daar eens uit voordat de jury je daarin ziet. Daar is het al te laat voor, Wendy. De jury is al geweest. Ze zijn alweer weg. Echt waar? En wat zeiden ze? Ja, Bob, wat zeiden ze nou? Wat hebben ze gezegd? Zeg het nou! Vertel wat de jury zegt! Mup, vertel nou! Ik kan het niet vertellen, maar Bob wel. Nou, dit was het laatste terrein waar ze naar kwamen kijken. Ze hebben heel goed rondgekeken en... We hebben gewonnen! De eerste prijs van de mooiste bouwterreinwedstrijd! Oh! Ik zag het ogen! Ik wist het! Dat is geweldig! Goed gedaan! Het terrein is erg schoon, Bob! Maar jij bent erg smerig! Zeg dat wel, Dizzy. Maar gelukkig was het niet de schoonste bouwerwedstrijd. Oh, Wendy... Ja, ze heeft gelijk.